Goedemorgen, kijk naar de weersverwachting van Weerplaatsen.nl. Op de satellietfoto zien we wolkenvelden boven Nederland en ook veel wolken ten westen van Nederland. Ze trekken van west naar oost over het land, maar doordat het hoge wolkenvelden zijn, kan ook de zon er vaak doorheen komen. Meeste zonneschijn verwacht ik in het zuidoosten van het land, elders dus wat vaker wolken, maar ook af en toe zon. Vanmiddag, dan best aardige temperaturen: 22 graden in het noorden, 24 graden in het zuidoosten. En het is grotendeels droog, heel misschien een enkel buitje in het westen of noordwesten. Vanavond neemt het aantal buien toe en ze breiden zich van west naar oost over het land uit. En ook de wind wordt steviger, die neemt aan zee toe naar winkracht 5 à 6. Temperaturen halverwege de avond: 19 graden. Morgenochtend ook nog een laatste buitje, daarna enige uren droog weer en in de avonduren gaat het vanuit het westen dan opnieuw regenen. Temperaturen morgen vergelijkbaar met vandaag, dus zo tussen de 20 en 25 graden. Zondag is het veel koeler, rond 20 graden en het gaat fors waaien. Vooral later op de dag neemt de wind aan zee toe naar 6 à 7 boven. Verder veel regen in de ochtend, s middags buien met kans op onweer. Na het weekend wordt het weer zomers, gaat het kwik weer omhoog. Ik ben Michiel Severin van Weerplaza.